Hey, Tyrone. Daisy. Rijntje. En Dolly. Hey. Oké. Rijntje is in heat. Jik. Elvis. En Sally. Elvis. Sally. Zet wel grote eren zo. Hey, Rocky. Just. Hey, Kiki. Hoe is Rocky? Rocky. Perfect. Yes, I'm going to try Sully again. And Silke is helping. Yvonne en Sally.
Rijntje en Dolly. Hallo? Kom. Please don't. Oh. Goed zo, braaf. Dat is goed. Goed zo. Braaf, hey, goed zo. Braaf. Just a bellen. Kom maar. Goed zo, braaf. Hey, goed zo. Goed zo. Braaf, goed zo. Braaf, hey, dat is goed. Goed zo. Braaf. Goed zo, hè? Hey Rocky. Hey Reisi. Goed zo. Goed zo.
Dolly. En Rijntje. Oh, Dolly is acting like her mom is far away. Okay. Hey, Juke. Hey. Rocky. Goed zo. Rijntje. That's mean. Hey Elvis. Ponies. Ponies. Hey Peach. Oh, be careful. Oh, bad idea. Oh, Peach. Maybe you can better stand on the ground. Why? Kom eens. Kom eens hier. Kom. Hey, goed zo. Kom maar. Look. This is Herre. And he's making art. It's a monster. Wow. Mooi, Herre. Stokje. Even een stokje. Ja, dan is het echt een kunstenaar, ja. Wat is het, Herre? Een monster, toch? Ja. Yes, moest ik zeggen. Yes. Yes, we have to talk English. I think it's beautiful. Maybe someone wanna buy it. On an auction.
We start at $5, Hera. Who wanna buy it? $5. Without shipping. Yeah, we can't ship it. Yeah, It's finished. perfect. Hey Tije, wat maakt je? Wauw. En wat doet hij? Wat does he do? Oké. Ja, beautiful. De Windwaker van de lengte van Zelda, de Windwaker. Cool. En wat heeft je? En dit Kast. is de Black Pearl van Pirates of the Caribbean. Wow. De shitboard De shitboard. en shitten. Cool. En dit is van Herre. En dat is van Herre. En wat heeft je maken? Net zoals een 10 met zo'n smiley met zo'n I&E. Ah, cool. En je nog zien de broer en zussen. Vet cool. En Tije. Dit is mijn meest. Die Meesk. Ja, hij zit in de Rijnwetter. Oh, ruimt het. Wow. Nou jongens, ik vind het echt super knap allegear. Er komt echt nog bij. Hij neemt Pieter mee. Dat is een aanbieding. Misschien een aanbieding. Meter afgekomen, ja.